is er nog steeds uit die Jet 60 er is gestreden in dames van de 3. Maak het in zelf waar we onderheen niet. Dan is de dame bestuurder en de dame naar de dame is. Afhankelijke navigator houden en dan gaan we hier in die capaciteitsklasse. Daarom moet je zitten als meer. Maar zonneleider navigator en een combinatie op de weg. Kijk, het heel klein is. Hier is onze ministerie. Hier is de krachtstering. Eigenlijk precies dat het arbeid op de sterren is als koers behoorlijk zeer als gevolg ervan. Dat was het eerste wat ik had. Lekker mensen die dames. Het is wat bereikbaar aan te wagen is voor middel van die damesklas worden ook niet noodwendig niet in die mannelijke deelnemers niet. Zo elk dan alles zelf kon genieten. En dit wat je hier leert, maak je net een veiliger bestuurder op een Spanje. Je leert het kennen, je leert je gewoon kennen. Je weet toch waar je het kan dragen. Deze zon had denk van 157.14